Inheemsen van Suriname moeten hun plek beter innemen door te tonen wie ze zijn op elk vlak. Dit zegt cultuurdrager Josien Aluma Toku in gesprek met onze redactie over de sociaal-maatschappelijke plek van inheemsen anno 2023. Aluma Toku vindt het hoog tijd dat inheemsen beter hun identiteit gaan ontdekken en van dat punt een betere plek in de maatschappij veroveren. De onderlinge samenwerking zal daarom ook een cruciale rol hierin spelen, meende cultuurdrager. Gezamenlijk optrekken, geen haatgevoelens hebben tegenover elkaar. We leven maar voor een korte tijd hier. We moeten gaan bundelen, we moeten elkaar lief hebben en met elkaar praten. Zijn er problemen, laten we het gezamenlijk oplossen. Laten we met elkaar praten. Een dialoog gaan, communiceren, dat is een van de belangrijkste elementen van wat wij in het leven moeten oppakken om verder te gaan in het leven. Want nogmaals, we zijn niet veel in Suriname, maar je moet wel nagaan, in het Amazone zijn we met miljoenen. Dus laten wij thuis onszelf klaarmaken, zodat we sterker kunnen manifesteren voor onze rechten als inheemse in Suriname. Al je tradities zijn jouw identiteit. Als je dat niet hebt, ja, dat, ja, ben je gedoemd te verdwijnen. Aluma Toku voegt eraan toe dat het daarom belangrijk is om cultuurbehoud te stimuleren. Vooraf van daaraan moet worden gekeken naar de elementen die zorgen voor de verdeling onder inheemse gemeenschap. Waarna moet worden gedrag die zoveel als mogelijk proberen weg te werken. Want wat heeft gebracht dat we nu zo met elkaar leven? De kerk, de westerse cultuur, de school. Toch? Want als je nagaat hoe dat allemaal gaat, dan de taal bezigen ze niet meer. Alleen maar Nederlands of Surinaams of welke taal dan ook. En ja, de tradities. Yeah. Een jong meisje die naar de stad komt, die nog haar menstruatie nog niet heeft gehad. Ja, wat doe je in de stad? Want dan heb je dat niet meer, hè, van, dat je geïsoleerd wordt. Mm-hmm. Om de seksuele voorlichting te krijgen, want daar krijg je dan de seksuele voorlichting. Meer hierover op woensdag in ons programma In Gesprek Met om 5 uur op kanaal 12.1.